In tal van huizen en gebouwen zitten zonder eerst zien squorren en is van €1000 skeer. De eigenaars en bewoners weerzen de soortwinning door Frisia even verderop in Hazone schuldigen. Maar dat is dreig te bewijzen. Ik weet alleen dat dus in de afgelopen jaren de invloed van de scheuren steeds groter wordt. Hoeveel squorren zit er in het gebouw? Nou, bij elke raampartij vind je de scheuren terug. Dus, en bij de ene is het wat groter en bij de ander wat minder. De gaswinning die ik hier plak vind, is gemiddeld een paar millimeter per jaar. Maar met zoutwinning gaat het op naar de 20 mm per jaar. Dat is 10 keer zo volle. En op bepaalde plakken is het zo'n 8 keer zo volle. Maar de beweging in de groen is groot. En in gevolgen ben ik behoorlijk aanwezig. De zaakkundigen besjoggen de squorren, meidje foto's en schreeuwen een soort zaken op. Maar wat ze daarmee doggen, dat bloot de vraag. Wat doet u hier precies? Ik beantwoord geen vragen. Volgens mij stond u daar net bij toen ik dat zei, dus daar wou ik het ook op houden. U doet uw werk. Heel goed. De verwachting is dat er uit 3 mannen een rapport opmaken wordt van de bezite. Dan moet ik duidelijk worden of de commissie een verband leidt tussen de squorren en de soortwinning bij Wienaam. Maar ik denk dat het verstadig van de politiek is wat van de meerderheid maakt, ik in onze richting. Want je wordt enorm vermogen wordt hier het bij hem hellen en we krijgen niks van alleen verscheurdheid van de bevolking. Dat is ik net te onderschatten, want ik bedoel maar diegene die zei van nou, dit wordt toch niks. En we komen alleen maar negatief in de publiciteit. En ik vind het ontzettend jammer, want we hebben alle dezelfde problematiek. Als je een wolschoren hebben we net, dus huizen worden je minder burg.